Goedemiddag, goedemorgen, goedenavond. Ade ayuru saya luku a video en hoe dit apa waka. We bar alas ma wan shoot odi en we gide wan grand welcome kona insei. We spay you there. A true media e bar odi. Udeja en wotak nanga wan sranamang di wan ji wa reaksi. Maar ano wan fu en fesikong, geen probleem na true media, maar in mening wel awanji. Fego mi barada? Ja, ik ga rustig. Hij go no? Ja, rustig. Hij wist dat ik weer mooi tide a lok to blow. Ja, en voor Lucas a lok to blow, mooi weer. Uno sabe later a lokong. Maar dan fei ay go boom, alasane go shuiti. Nanga mi ego, nanga kontra en ego, nanga mi ego. Ganga kondele wa no mi kiso mi leisi taki de man fin olibaka na blok 52 lid ja so 158 kilometer verwijderd voor Paramaribo. 5 natori dat is. Mi lafo, wat de zijn man is hier, bouwt dat ding, de wordt olie nooit er komt. Maar nou olie komt wat ook. Wat je bij ook trekt, olie nog komt tijdens bouwt dat ding. Ja, maar bij Taki te 2050 voor si de man boven olie. Dat die a president bent Taki. Nee, maar weet dat 2025 olie komt. Maar weet dat 2025, nee, 2020 olie komt. Olie nog, maar dat olie nog komt, olie komt te midden aan macht 2020 olie komt. En dat olie komt niet zo. Maar de wet man, no law. De wet man hoor ook aan de man is. De wet man sap de man is, maar de man corrupt. Daarmee de wet man tegen de man olie komt pas 2028. En de wet man sabi 2028 China demora. Waar je het maar komt. Maar if Chan wina voor kiezen dan. Ata wina na fraude furbaka. Wat awila na fura. Anda ko fraude na furu. Maar saka moni die de ghetto man. En de massa heeft man, wie na verkiezen naar de pepi, de politie, naar de maar naar gaya gin. Heb chan wie na verkiezen. Gua de ghetto, goji man money. Oké. En de boy taka money wat alternatief 2000 bevoering alternatief. Alternatief bij de bouw dat en 2000 bevoering alternatief. De maar taka 2000. En samen kan maar wie na verkiezen toe meer. Ama begire man wan sel te ma buena awake go kleur de ama me kon foto da tamaka doro sibaka da me lukuna foto sama naki ramashi VAP da ma be jama 2000 en de boy taka 2000 dus als net de so de man taka money de man stem die VAP de man taka money en tok de man stem die VAP maar no ma te fenster wakata fasi de kan nak de bosa wakata fasi ina vrede tak de malayanga money want de mas doen regering. Ja mano blakama aiko opono to. Wo tu aiko opono to. Taka money dat de stem moro jini. Okay. So me share en some go to. Taki alasa sa chakon teki. Okay. Aswin Adin, een rechter, spreekt aan vrij voor alle dingen, vonnis, de beschuldigingen, elkaar in beschuldigingen, samen binnen de tapening. Ja. Dus nu aan de vrij, maar nu me jere Taki. Oh, abo Taki me aki. En nu me jere Taki, openbaar ministerie, go in hoger beroep. En openbaar ministerie. Na chan tegen paraxi vijf kara vrouw no. Ja. Api vijf kara pigi. Midden na preste als maar we gaan naar hoger beroep. Want chan was wat man. Ja, dus herjuichen zal maar bij juichen. Misschien tradina in NDP centrum naar Ooster. Dus dan ook. Als hij niet ook ba. Ja, maar ook ba. Aan ook bij hem ook ba. Wat chan was wat man nomo. Wat Adin is een Adin is een rival voor Chan. En Chan sabi, want Adin is een Hindustani gua NDP. Dus tama soto Adin, de Hindustani no gomara NDP. Dat man denki. Oké. Dat man denki.
Oké, dus je ziet Taki, dus de regering, nomo, of Kutaki, a coalitie, Kutaki, VHP, nomo wani, wan soroto chan, wan soroto adin. Ja. Wacan, adin no rival van man. Oké, mooi tori. Oké, we zien wel jugu no nang in a coalitie no tussen Abob nang VHP. Usi Taki, ujere president Taki, na sociale zaken, de opot een commissie. En na commissie dat die moest cara beleid wat a sociaal beleid in a kondere. Want a president tak money de, maar den installeren een commissie voor kan begeleiden aan dat die 5 vinden. Nou, even maar vind Abob shocking. Dat moet doen toch? Maar werkelijk, Abob is geen politieke partij voor mij. Abob is een club voor mij. Het is een fanclub. De Abob is geen politieke partij, het is een fanclub. De Shwaki en Nyan mag gebruikt als zwakte voor Abob. Oh, dus die in een probleem na gaan dat. Dat is een probleem na gaan dat. Oké, maar wat de Shwaki? En Nyan ze hier de Shwaki. Dat maar door het ministerie. Dat hebben de meeste ministerie, maar Abob dan maar een ministerie. En Nyan heeft ingezien. Oké. Ook toen Grontori, als er staan no waar je stalwee de G-weg, pesma op kouderape, G-weg, je voor mij nou weg naar zee ook toe, de man gisma groweg. Vijf naar beleid jongen no. Nou, allemaal sabi VHP naar grond. Nee man, VHP aba a ministerie na Abob aba ministerie. Ja, de Nyan samen toch? De man is samen, de Nyan samen. No man afet oorlog no tussen VHP en Abob voor Grontori no. Mine zo oorlog hè. Mine no gewoon de man gewoon een sfeer kom. Maar ja, oorlog de Nyan samen. Oké. De Nyan samen. Oh, dus asansa we na schijn. Na schijn bedrijf. De Nyan samen. Oké. Wat de man op grond toe, wat de man taki Lucas man op grond. Dus Lucas man kisa Martino, grond GBB, dus de Lucas op grond toe. Oh, dus na dat heeft sa. Dat is zo. De bus modem man moest op grond toe. En Hindustani man moest op grond. De op grond toe. Dus als Jimmy, als nou poppenkast. Agrontori, abofia, pino, poppenkast voor mij. Alle twee Nyan samen. Oké. Maar dan vind je natuurlijk voor een president die druk aan grondconversitorie. Je volgt het toch dat hij? Ik volg het. Ja, maar dat is grondconversie naar Abob moet werken mee. Abob werken mee, dat zijn we klaar. Ja, Ablak Abob klaar, ik ben aan grond. Nee man, no president, na kwam presidentieel besluit, kwam staatsbesluit. Ja, doe nou. Van een tek naar assemblee, de Amase wordt teken besluit. Dus bij volk Jan. Ja. Even weet man tek naar assemblee. Gewoon conversie. De Amase wordt teken ingewet. Maar ik vind nou een boel sani. Nou, de boel, maar dictator toch? Weet dat Bouta was nooit een dictator. Nou, den leraar volk. De Bouta was een dictator, maar hij was nooit een dictator geweest. Ja, dus een handeling aan president pleeg. Dat dictator toch? Nou, een dictatoriale handeling. Handeling, ja. Ja, maar zo is die man ook. Zo is van die aard, zo is die man. En zo allemaal samen man toe. Maar hoe vindt dat je assemblee zwak heeft dat hij? Totaal zwak man, totaal zwak. Eerst man zat in de assemblee, de oppositie man moet eraan. Maar de man tak voeren. De man dan 16. En de man dan de 20 naar 10. Dus eerst man zat naar parlement, oppositie. Maar oppositie man tak niks. Oké. Maar oppositie, ik bar over een conversie. Nu roko mee. Maar sameshi. Abo roko meer. Wat dit maar kon je samen.
En de toe man kopina volk toe. Met tant tak het idee. En de VAP wan kopina volk. Abop toe. Oké, awet isabi Gayadin ano Gayadin. Van Samson Nanga on Cedric anga Deu Salman. De man dinwang wetvoorstel in voor alle politici of Borgu of Smasa Abi wan strafblad no mag voor doen mee moren nanga verkiezing of go in een orgaan voor a overheid. 5 niet a wetvoorstel dat. Ik vind het bon, dat nou bon. Maar de man abet tegen Ronnie. Dus de man roken naar one partij, one coalitie, one combinatie. Maar de man abet tegen Ronnie. Ronnie mag toch president. Ja, Ronnie toch president. Oké, dus een wetvoorstel, je vindt een boewetvoorstel, maar je vindt dat no, een wetvoorstel naar tegen Ronnie. Tegen Ronnie, persoonlijk tegen Ronnie. Maar wij vinden dat de man, de in een coalitie, dat de mij dient zo'n wet in. Ja, dat is... Meneer kan nou regeren. Voor mij is geen beleid. Ze hebben niks, ze hebben geen beleid. De man kon Nyan... De man kon Nyan gewoon, kon making. Atawan heeft geen trouwen. De man kon Nyan, kon making. De man is panga volk. Maar, hij weet na... Die Ronnie, die kota die bouwt toe. Maar bouwt aan het president worden. En aan het president toe, ik want toe. Ik want aan het president toe. Ik kapot ontrouwen, ik kapot Simons. Ja, ik kapot Simons zo. Maar eerst heb ik nog komen de president. Wat de kosten toen zie. En je ziet akkoord de kosten toch? Zij zijn akkoord. Akkoord de Borgu helemaal ba. Aku salah kot bauta. Aku ne Borgu helemaal. Oké, hoe den Taki behandel ding sani sam sa ina wiki. Even bij apwan sani Taki sai wat Taki. Walaste sani. No, me wakti toen me wakti. Mina verkiezing te me wakti. Voor stempu da man disi. Voor mi komoro pina. Ik tell you one thing, bauta thing. Mi at even gelijk bauta thing na tenisi. Normaal thing mi lolo sani. Bauta thing tanga de 21 sto, maar monta mi rekenen. Maar no de mi na monta mi rekenen moro. Is den no dusu mi go leni. En ti dena 4. Ti da 4 da mi na moni moro nek lanti man. Mi go leni dusu is de pa mi internet. To bauta thing mi na leni moni pa internet. Internet da be diri so. Het hebben de 300. Hebben makkelijk paai, hebben makkelijk niet paai. Maar dan de 1000 holo internet vakan. En dat bouwt kan staan met alle pinasma, potisma op internet. Dat bouwt kan staan die. Maar internet bij de goed dus maar voorzien. Maar dan moet actie wel lastig zijn het hè. Wij volgen Taki, afvolg Disi weinig sma van volk en want je reactie. En te wie voor de media is ja volk een gelegenheid voor kan je een reactie. Dat we je Taki trouwen, nevenen boom, dat die volk het Taki sa zijn naar konderen. 5 jaar na dat. Wel, de ones aan de loopbouta. De ones aan de loopbouta, vooral de NPS'er. De man boycott bouta. Jarenlang de man boycott bouta. En NPS heeft ook een vinger in de pap, met gewoon ego slecht. De haar puro, maar na sora volk toch? De haar puro, die doen mee. Maar ze hebben een handje in de pap. Want ze hebben meegestemd voor IMF, meegestemd voor PTW. Alles hadden ze gestemd voor. Nou, een week of dat die hadden ze puro. Want het net dat NPS staan in Asani, aan tot $25 voor de stem. Wie tang, dimi wie tang aan de betang, toch de systeem. Want NPS is medeplichtig naar beleid. Oké, grand tangi voor die ben je mening en dat we takte want er alles baka. Ja, volgende week. Oké, dat ben de wan Borgu in Sranang die ben je mening, maar ano wan fu en fesikong, geen nood, atulu media no a probleem nanga dati en dat
True Media sign out. Ciao.